nachtmeesken op in je cel en steen sliepen. Ken dat? Hoe slim is het cellentekwad? En asielziekers naar de Efteling? Of toch net? De Frieske Wieken. My Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken. En dit binnen mijn gasten. Zij klom als HAVO-leerling op naar directeur van de GGD en naar lid van de Tweede Kamer van de PvdA. En is nou actief pensionado. Lut Jacobi, welkom. Voor jou de volgende stelling. Minister Faber had gelijk geen uitje voor asielzoekers. Wie betaalt, bepaalt. Op Zouten. Hoezo? Faber dan. Hij klom vanuit column op via het Fries Dijblaad naar je Omroep Friesland. En is nou jawel journalist juridische zaken en veiligens Auke Zelderust. Ik welkom. Een biertje drinken in de Prinsentuin. Dat bepaalt toch lekker zelf? Of is Zeker. Hij werkt bij de brandwacht, bij de marine, wie directeur van het detentiecentrum op Schiphol. En is nou gevangenisdirecteur in Ljouwert, Gino Tiboul. Ik welkom. Daarin trok hetzelfde kwad boeven vrij roen in Friesland. Er lopen boeven vrij rond in Friesland. Ik hoor je toch even. Klopt. Ja. Het West-Friese, waar u vandaan. U kunt het. Ja, ik versta het goed hoor, maar ik moest even over het antwoord nadenken. Dus er lopen boeven vrij rond in Friesland, ja. Dit zijn mijn gasten en dit weer de Aroene Frieske Wieken. Er komt lang om let een Friesk filmfonds. De provincie Friesland stelt de komende 4 jaar alle jaren €340.000 beschikbaar. We hopen met dit bedrag dat het een soort financieel wijze zal en dat we volle meer Frieske producties krijgen. Waar in het wetter van de IEMS lijkt nou correct de grens tussen Nederland en Duitsland? Dit is een vraag die het zelfs in deze tijd nog grote gevolgen had. Bijgelijks van Skimo zeg. Van het begin al had al net heel duidelijk geweest wat we er nou correct mee bedoelen. De hele Eems of een pad van de Eems, de rentegrens in het midden van de Eems. Protest in Veenwoorden. Inwoners daar willen omteken vreetje voor een nij te bouwen multifunctioneel centrum in het dorp. De Veenwoorders protesteren met waskleen die door het dorp hingen. Daarom hingen verskate sportkleen. In steeds van een sportzeel willen ze nou graag een sporthal met faciliteiten die het bij een multifunctioneel centrum jaren. Wat wij graag willen, gewoon een volwaardige sporthal. Ja, daar moeten we nou al even ons jaren letten. Ja, Lut Jacobi, welkom bij rond deze tafel. Toch een beetje de vriendinnen van deze tafel natuurlijk. We beginnen altijd even met de vraag, hoe wie je dien wieken? Wat voor cijfer jou hem en waarom? Deze week krijgt voor mij het allerhoogste aantal punten. Zo. Zie je? En waarom? Ja. Omdat in deze week en de dodenherdenking en de bevrijdingsdag ziet. En dat vind ik echt zo hartstikke wichtig. En ik zou mooi dan wel 80 jaar hier in ieder geval in vrijheid Libië. Dit bij deze week en daarom zijn volle punten. Heel goed. Auke. Ja, daar wil ik toch eigenlijk wel op aansluiten. Ja, wat zei je? Wat zei je? Nou, ik jou het een jongen. Ja. Het is echt prachtig waar. Ik heb van de morgen een prachtige lesje aan leerlingen. Het ik nog gewoon over de dodenherdenking. Ja. Hoe belangrijk is dat nog voor de jeugd? Daar ben ik me heel benieuwd naar. En toen ik vregen van die 2 minuten stilte, wil je hem dat horen? Wat je hem dan echt betinken? En alle vingers gingen omheen en daar word ik toch wel blij van. Dus dat het cijfer toch wel wat omheen gekrikt. En voor de rest ben ik een positief mens. Dus ik zit echt in die tien aan. Ja, nou hoop ik dat jou toch iets negatiever binnen. Want ik vind hier maar toch iets realistischer en wat negatievers in Oestin, vind ik. Nou, dan geef ik het een -3, maar als jij het vraagt. Dankjewel. Nee, en waarom jou het zo missiever? Nee, zeker niet. Oh. Ik zou de week een 8 geven, omdat voor mij de week geen uitschieters naar boven of naar beneden had. Oh. Ik heb gewoon, het was gewoon een leuke, normale week met geen gekke dingen en geen opvallende dingen. Dus nee, 8. Nou, er gebeurde wel wat van alles deze week. Onder andere minister Marjolein Faber en het AZC in Sint-Anna-parochie. Ik wil van jullie even graag weten, binnen jullie team van de Nadort of team Marjolein Faber? Nadort. Nou ja, ik stiep in enkel team, maar ik ben sowieso. Nou ja, de minister, daar ben ik wel klaar mee. En ik vind het woord minister. Het is een Latijns woord. En dat het enige cachet, tenminste in mijn optiek, het een minister nog enige cachet. Dat zit in het woord. En dat zit er bij haar net meer in. Ze heeft haar kansen gehad.
En wat er nou weer gebeurt, het is echt net te leeuwen. En ze besturen dit land, want dat is altijd de eerste bedoeling van dit kabinet. Maar ze doen het helemaal net. En dit is echt weer zo'n voorbeeld van een kabinet waarvan we denken, ze disqualificeren haar zelf toch zo op te treden. Dus dat wil ik eens hoe zitten. Ja, het laatste nijs van Joert. Ik heb van de meeste. Het is haast net meer te volgen, want ik get vooral Joert vreed. Het stapelt het nijs op. Het laatste nijs van deze soap is dat minister Faber zijn had dat het alternatieve reisje. Dat deze jonge asielziekers dwars zo naar Efteling. En dat zo'n dus net meer naar de Efteling, zo'n oorreisje. Dan ik dat mooi net. Eerst wie de bedoeling dat ze dus naar de Efteling zoen. Die krijgen elke krijgen een zo'n reisje, zo'n uitje. En dat woont ze nou dwan tijdens het dwarpsfeest was dit aan het progje volgend weekend, omdat de Efteling die een steekpartij weg staat en dat woont. Maar we hebben moeite Faber mooi. Er zit gewoon heel bij het AZC om ik voor de jongeren, het is goed voor ontwikkeling, ontspanning. En het AZC docht eigenlijk wat ze beheert dwan. En ik denk, hou er door op. Maar zij is beleerd. Had ze zijn. Maakt me net leuk. Het is, wat mij betreft, het moet net meer in de krant, ik net meer op televisie, wat die vrouw al hier vindt. Gewoon goede dingen doen. Zou dat helpen? Ja, in de doofpot stoppen en net meer op praten? Nou, hij moest dan gewoon negeren, want dat was helemaal gek. Is dat een oplossing ook? Gewoon net meer op praten en negeren? Nou ja, dat ken. Maar ik denk dat dat een oplossing is. Wat ik fascinerend vind, om wat er nou aan de hand is in uw samenleving, is dat je zorgt dat die heel erg polariseerd is. En dat we leven zo langzamerhand in extremen. Als het haast over Israël of Gaza of waar dan ook, dan mag er standpunt innemen. En die is altijd aan de randen van het midden. Het zit er net meer in middenin. En wat het echt shocks vervolgens, is dat oplossingen daar echt zitten. Die zitten echt in extreem. Er komt ze nooit bij elkaar. Dus toen ik eerst dacht van, dat uitje naar de Efteling, toen eigenlijk vond ik dat een bizarre oplossing. Waarom? Nou, daarmee zei ze toch van, er is een probleem met die jongeren daar. Wat doen we? We zwaaien voor dat die er op die dag net binnen. Dat is voor mij geen verbinding. Dat is het probleem toch oplost? Ik bedoel, maar het probleem is er nou hoor dat ze sowieso geen uitjes hebben. Maar ik bedoel in eerste instantie. Ja, dat snap ik. Ja. Maar in eerste instantie vond ik dat ook al op had. Maar vervolgens die reactie erop van de minister, die volgens mij grotere probleem aan een holle ham had als dit reisje, is natuurlijk buiten alle proporties. Dino Boel, gevangenisdirecteur van de zeg maar gewoon de Marwij. Van de Marwij. Ja, dan weet iedereen wat je bedoelt. Penitentiaire inrichting Leeuwarden, ja. Goed zo, Rolf. Maar hoe zou je naar deze zaak? Ja, kijk, het oordeel over minister Faber moet je van mij niet verwachten natuurlijk. Zou ik maar even politiek zeggen. Maar ik ben dan heel blij met onze staatssecretaris. Maar kijk, ik denk dat als je kijkt naar waar komt vaak vervelend gedrag van mensen vandaan, dan kan dat verveling zijn, dan kan dat zijn onrust, dan kan dat zijn de omstandigheden waar ze onder leven. En dan kan ik me best voorstellen dat je vanuit COA zegt, we bieden die mensen iets aan, waardoor ze even wat ontspanning hebben, waardoor ze even buiten hun normale omstandigheden zijn. Wat ik denk, als je in een asielzoekerscentrum woont, dat is ook niet lollig. Net als in een gevangenis wonen, dat is ook niet lollig. Maar zij willen er verzwargen, minister Faber, dat het hier geen vakantie is en dat de asielzoekers het heel onaantrekkelijk vinden om hier naar te komen. Dat is ik logisch. Ja, ik ken de standpunten van mevrouw Faber, ja. Ja, en dat vind je ervan? Ja, dat vind ik onhandig om te zeggen, want ik werk voor de overheid en niet bij mevrouw Faber. Dus ik ga dat ook niet in de wielen rijden. Het zegt iets over deze groep dat men deze jongeren een dergelijk risico vindt. Dat men hen preventief naar de Efteling wil sturen. Had Faber daar gelijk in? Nou, we moeten hier volgens mij kunnen ophoren. Nee. Ja, wel. Dat bepaal ik wel. Oké, want het beleid is van de... is zo dat ik hier bij de asielzoekcentrum zit voor ontspanning. Ja. Voor dingen te doen. En het is aan het centrum om dat te bepalen. Ja. En die minister, die kent er wel helemaal van Jotem wezen, dat die zich hier overal mee bemoeit. Laat ze haar de problemen hier oplossen. Oké, wie is dan degene die het uiteindelijk beslissen moet? Dat is dus net minister Faber. Is dat dan het COA? Ja, het centrum zelf. Het AZC zelf eigenlijk. Ja, maar is er net eens verstandig in dit kabinet? Ik zou haar zeggen nee. Maar die zijn ministers tot de orde roept. Die zei van, wacht je even. Ik bedoel, dit is nogal een functie. Hè, wie maakt dat dan van? De man van de Grutse partij Wilders. De premier Zuid-Lutz? Ja, de premier. Maar die doet het net. Die doet het net. Nee.
De burgemeester André van den Nadoort van de gemeente Waterhoeken vindt het schandalig. Had hij wel zijn dat minister Faber van Asiel en Migratie haar bemoeid had met dat uitstapje. Is dat een goede reactie van de burgemeester? Nou, ik denk het wel. Als wij zo eens stil horen. En wie wil het? Knol, geloof ik. Ja, de deputeerde had er ik wat te zijn bij de. Die zat wel stil. Dus ik denk de burgemeester zou toch hebben van. Ja, het is wel in mijn gemeente. Ik vind hier ook wat van. En die het Utrecht. En hij is wel, ja, moet ik zeggen, de burgervader. Ja, en dat vind ik best een goede positie. Die man maakt dat echt. Dat was al rond de weekend zijn. Is dat misschien een beetje let? Nou, misschien wel. Maar hij zou dat in ieder geval wel. Ja, hij zei het. Dat denk ik van, minister, ga aan het werk. Ga serieuze zaken doen. Daar komt ze blijkbaar niet naartoe. Had hij daar gelijk hoor? Ja, ik vind van wel. Ja. Auke? Ja, zeker. De boel? U twijfelt? Ja, ik vind het lastig om daar een oordeel over te geven. Maar dat heeft meer met mijn positie te maken. Ja, dat snap ik. Persoonlijk vind ik daar wel iets van. Maar wat ik echt zorgwekkend vind in dat hele verhaal... is dat dit een uitingsvorm is van het extreem populisme... waar we middenin zitten. Ja. Dat is dat met boeken vol oerskreun... was dorst is de makkers van individuen, makkers groepen... de zwaarste voor... dat die groepen de schuld juist van wat er mis is in de samenleving... en de betingste terminologie erbij. Zo werkt populisme. En we hebben dus net meer over vluchtelingen... maar het bent dan ook in radreis. Dus die terminologie die wordt erop plakt. En vervolgens wordt dat zo vreemd. En dat vind ik zorgwekkend. En dat zag ik de laatste jaren... of tenminste de laatste tijd volle vaker. En wij gaan mij in die maalstroom van die populistische taalgebruik... en meningen waarvan ik denk, ja, die kant moeten we net op. Volgende week is het dorpsfeest. Maar maakt hij daar niks zwaar aan Oerlutz? Of dat wel goed komt? Nou, ik denk dat er een hele grote aandacht voor is. Ja. Ik denk dat op zich volgens mij wel verbindend werkt. Althans in ieder geval in Sint-Anna. Hoe dan? Nou, omdat de burgemeester had ik zo van, mooi me het mooi. Ik weet niet of ze precies op die dag of net voortgaan om reden van dit wat net escaleren. Kijk eens vorig jaar. Ja, er is natuurlijk ik wil Sjen. Er is wel wat gebeurd. Er is wel een stekpartijplafond. En het is eigenlijk 20 jaar zit het AZC er al, maar sinds eigenlijk de AMV's, alleenstaande minderjarige vreemdelingen er komen, is het onderprobleem met daarnaam. Dus dat bedoel ik. Maar we daar een hele discussie over van wat weer de aanleidingen zijn. Ja. Dat is natuurlijk nooit specifiek op die dag. Er is aan de voorkant vaak al heel wat er gebeurt, wat trouwens elkaar uitdagingen op dit soort momenten. Ja. En ik denk dat niet de manier om mij incidenten op te keren. Als toch uit de horen bij op Cambuur op Noord, dan zei ze toch echt net van we stappen ze in de bus, al die MI's zei jongens die brengen we naar de Efteling. Nee, dat is toch net een oplossing van dit soort. Maar het kan wel helpen. Voor een keertje. We gaan naar een oorvraag. Ben je team Buma of team bierke drinken in de Prinsentuin? Ik ben van het team bierke drinken in de Prinsentuin. Al die mitsen en maren, maar ik ben er wel van. Ja, ik kijk. Kent u het verhaal? Ja, ik ken het verhaal. Maar ik ben team Buma, want ik werk wel vaak samen met de burgemeester. Maar nee, want als ik kijk naar waar het over gaat, dan denk ik lekker bier drinken in de Prinsentuin. Oké, want de Rie van jou had Libert de Grutte wenske het drinken van een glaasje wien bij Gleeks in het stadspark Tadsteen van jou. Het een meerderheid van de Rie Wollet. Maar de burgemeester shot dat net zitten. Een drankje moet kunnen, we moeten niet overal handhaven, maar een biertje wordt een krat. Het risico op misbruik is helaas te groot. Had Buma hier dus dan wel een punt? Want Joe zei van ja, hij had een punt. Nee, ik zei ik ben team Buma. Ja. Maar als het gaat over biertje drinken in de Prinsentuin. Maar kijk, wat je dan hier ziet, dat is bijna een populistisch standpunt. Van ja, 1 biertje wordt een krat bier en dan worden 2 kratten bieren. Maar de meeste Nederlanders die kunnen best wel maat houden. Ja, maar je mag er nou eenmaal een bepaalde regel bedenken om het te handhaven of net. Ja, dat kan. Maar zit daar dan een soort tussenregel in dat er een soort redelijkheid in zit? Want anders slaat het weer zo door naar je mag niks. Het is een proef. Ja. Is ook nog eens een keer. Ja, precies. En ik denk van, je kan het zelfs op tijd zetten. Ja. En er is nog een punt over handhaving. Daar wil ik dan Buma wel in tegemoet komen en zeggen van, zeg dan hoeveel handhavers je ongeveer nodig hebt en wat hij dan precies daar doet. Maar dat je die proef niet eens gunt, omdat je zegt een flesje wat een kratje, dan denk ik, dat vind ik niet de manier om hiermee om te gaan. En bovendien denk ik dat echt net helemaal weer is. De Prinsentuin is mijn achtertuin. Ja. Ik weet er vlakbij en omdat wij geen eigen tuin hebben, zit ik heel vaak met een boek in de Prinsentuin. En dat het mooi waar is, zitten we daar met ouders en met been. En de ouders hebben wel een blikje bier bij. Ja. En dat romp je prima op. En een blikje bier met een sixpack.
En dat sixpackje wordt nee, dat wordt er misschien 12 blikjes, maar dat rommen we op. En het is onschuldig, maar het heeft iets, we joggen naar de boordjes. En zo werd ik wil wat problemen hebben, is een soort van visie van, als wij de vrije hoorn om mensen litten, dit het mis. Dan moet er handhaving komen. Ja. Dat is eigenlijk uit van een soort van wantrouwen. Als we mensen zeggen iets mij, daar automatisch is direct misbruik van. Dat hoeft helemaal niet. Het zindeel kan namelijk gebeuren dat als iemand wat juist, dat ze zeggen van, goh, dat is toch bijzonder. Dat koesteren wij weg en daar gaan we op een fatsoenlijke manier mee om. Die negativiteit, als dat wantrouwen zit in de hele overheid. Volledig. Ja, heel wat oors. Grensconflicten. Er zijn vaker problemen over welk gebied nou krijgt van welk land is. Ik bedoel, waar Israël en Gaza, waar China en Taiwan, waar zelfs Amerika en Groenland. Maar de maat eens Nederland en Duitsland niet bij. Zelfs al 400 jaar lang is er namelijk een probleem over waar nou krijgt de grenslijn tussen Nederland en Duitsland in de Waadzee. Lutz bist directeur van de Waadvereniging. Ik zal even dit duiden, even uitlezen hoe dat zit. Ja, er is al heel lang dat als het gaat om precieze grenslegging, is er oneenigheid. Ja. Maar eigenlijk is dat helemaal net van belang. Het wordt nou beroekt om, dat is ook namelijk de beste locatie, om de kabels voor de windparken in de Noordzee onder de Eems te doen. Maar nou wordt het beroekt als van dat net ken. Nou, dat is zulke dikke flauwekul. Oh. En waarom? In de hele regelingen voor Europa zelfs. Ik heb toen in die tijd, maar de Green Deal man daar gewoon. De landen is zelfs verplicht om samen de beste oplossingen te bedenken. De grens wordt gewoon als een soort het was argumentje op de van het is een drogreden. Het kan gewoon zonder deze discussie. Het is helemaal geen probleem. Nou, het moet er net een probleem van Maatje. Oh. Ze maatje er een probleem van. Dat was dus niks doen. Duitsland en Nederland. Oh. Blijkbaar. Politiek. Al 400 jaar lang. Nou, blijkbaar. Maar ik vind het wel heel erg zonde, want de beste oplossing, namelijk als we winnen er helemaal uit dat de beste route zou wezen. En als dat net gebeurt, ja, dan krijgen we de grootste, schadelijkste routes voor de grootste boeren en de natuur in het waard en vooral bij Skimmelzig. Ja. Dus ik denk, toch even normaal is. Houd op met dit argument. Ben je er klaar voor, Lutz? Ik ben er klaar voor. Okay. Een bak mayonaise. Ja, want elke week praat ik weer even naar kwart het wichtigste nieuws van uw website en uw app. Nou, vooral wichtigste. Want nou komt dat. Stel ik nou de volle vraag dat je hoe zou wichtigste. Wat is je favoriete snack? Broodje kroket. Auke? Broodje hamburger. Lutz? Gewoon een patatje. Gewoon een patatje. Nou, in snackbar in Driels gaan ze nou de lompidel. Ja, dat is een combinatie van inderdaad een lumpia en een frikandel. Doktert je hem al een beetje om? Nee. En binnen nog wel snacks waarvan je denkt, hey, het zou fijn zijn om die te combineren? Dat is niks. Nou, een Mexicano, maar kroket, ik neem maar wat. Ik zoek hem net. Ik ga even een research dingen. Een vlampijpje bijvoorbeeld. Een vlammetje in de vorm van een frikandel. Nee. Een pizza nugget. Nee, ik net. Een grillbikkel. Een gefrituurde grillworst met kaas. Of een kasjambal, kaas, ham en sambal door elkaar heen. Ik vind het alsmaar lekker. Ja. Je loopt je hem net om. Je bent gewoon... Ik vind een patatje oorlog durf ik al net met te dwaan, want ik ben van de vrede. Stieneke van der Graafdan. Zij is ongesteld als waarnemend burgemeester van de gemeente West-Stellingwerf. Ze is de opvolger van André van der Nadort. Die er natuurlijk al aan bod kwam in deze uitsturing. Die dus nou weer waarnemend burgemeester van de Waardhoek is. Volg je het nog? Ja. Kun je wel wat zeggen over Stieneke van der Graaf? Ik heb net bij haar in de kamer zitten. Oké. Geen idee. Dan geven we terug naar 20 mei. Hè. Hendrikse zin 20 mei. Hè. Het muziekfeest op het plein. Nee, het zou je mij niks. Muziekfeest. Cultuurbewaring. Ik heb wat van alle Nederlandstalige zangers. Toch? Ja. Dat is dat feest wat nou houden wordt 20 mei op het Zeiland is, maar Wilhelminaplein. Omdat dat vrienden hier net trokken. Omdat Joost Klein net trokken. Nee. Precies. Ja. En nou is de line-up is ik bekend. Maar. En dan neemt ze dus cultuurbewaring. Dit is cultuur. Hè? Ik denk dat het plein vol zit. We hebben Mart Hoogkamer, Marco Schuitmaker, Frans Bauer, Tino Martin. Maar we hebben ik bij Justin de Wild, Menno Aben, Afro Bros, Jeroen van Zel. Zit er nog iets tussen, Lutz?
Ik herinner net warm voor, maar mag je wel een biertje drinken? Ja. Oh, dat maar daar staan wel 3-4 zondag voor, ik wel. En het is natuurlijk de vraag of Joost Klein komt, ja of nee. Dat is nog, hing het boppen de markt. Oké, dat is een cliffhanger nog. Zou ik leuk vinden als je kwam. Nederlandstalige muziek? Nee. Nog een voorkeur? Nee. Andere muziek dan? Ja, nee, Metallica bijvoorbeeld. Dus het zit aan de andere kant van het spectrum. Dan zou ik lekker in Schagen blijven en niet naar de muziekfeest op een plein gaan, inderdaad. Het is er werd tijd voor. De vraag uit Den Haag. Ik kreeg vanmiddag de stukken voor de eerste vergadering na ons reces van de Eerste Kamer aanstaande dinsdag. Staat niet veel op de agenda, maar dat is eigenlijk al weken zo. Wel een herdenking voor paus Franciscus die overleden is. En terwijl ik dat dan zit te lezen hier net, zie ik ook dat er een nieuwe paus gekozen is. Vraag aan het panel, welke rol zou zo'n paus eigenlijk kunnen of moeten spelen op het wereldtoneel? Ja, maar nou even, dit is Hetty Jansen, eerste Kamerlid van GroenLinks PvdA. Maar nou even eerlijk, Luts. Leo de 14e. Maar Filio ik passeert. Beetje wel, hè? Luts de eerste. Dat is een mooi wezen, hè? Dat hier mappen, hè? Dat is een mooi wezen. Ja. Dankjewel. Wat hier is als eerste ding als paus worden weer? Nee, een feestje bouwen op het Vaticaan. Ja, tuurlijk. Hoe dan? Ja. Met muziekfeest op een plein van de Een prachtig plein. Ja, kom op. Mooie zangers erbij. Er wist onlangs nog in Rome. Ja, ik heb de Franciscus nog zien bij de paasmis op Snijn. En ik heel dichtbij. Wie wel heel spannend, omdat net iemand wist van de gelovigen op het plein wie in de 60.000. Van komt hij wel of komt hij niet? Voor het Urbi et Orbi, de zegen voor de stad en de wereld. Daar kwam ik voor. En die had hij uitsprutsen, al wie dat heel fragiel. Maar toen stond er op een boer, en ik ken een beetje Italiaans. Hij komt straks nog naar onderen in zijn pausmobiel. En toen dacht ik, dan bloot toch nog even stil. Dus hij riep voor mijn Noorsdel. En toen zeg ik wel. Dat dacht wel. Nou ja, hij zegt wel heel min uit. Dat dachten wij trouwens al. Ja, en hij was wel een beetje helder houden. Dus er toch mensen achter hem die hem wat in de nek ontwrollen. Maar het was wel een bijzonder moment, Max. En vooral die energie die ik voelde van al die pelgrims. Want het is het jubeljaar. Het is 24 hier is het jubeljaar. Ze kwamen van overal bij. Ik heb mijn mensen praten uit Texas. Mijn vrouw uit Argentinië. Die zeiden, this is my pope. En dan denk ik, die energie van al die mensen bij elkaar. Los van was de van Fiest. Die hebben wel wat dingen in de oren. Daar kreeg ik het appje maas betiert. Hij is overleden, de paus is overleden. En toen verloren ik de energie in de stad. Ja. Want dan zegt oeral politie in een keer militair. Is katholiek eigenlijk? Nee, ik ben net katholiek. Nee, ik ken juist toen trouwens van weer een panel. Dan gaan we de benoeming van de Nijpaus. Dat er 1400 miljoen katholieken op deze wereld. Ja, 1,4 miljoen. Hoeveel ben er in Friesland? Dat weet ik net. Nee, nou, ik heb op de ziekenhuis nog net helemaal duidelijk. Maar dat bisschop Greens Ljouwert had er 100.000. Dat is dan 6,1% van de bevolking in Noord-Nederland. In Noord-Oostpol, de Drenthe erbij. Ja, wij zijn natuurlijk net super Rooms hier al. Hè? Nee. Maar Bent u katholiek eigenlijk? Nee. Dus u heeft liever Metallica op muziekplein Vaticaan staat dan? Ja, als ik dan mocht kiezen, dan... Maar als ik het op de vraag, Roelof, denk ik wel dat... En ik denk, iedereen is er positief voor. Ginder graag in mij. Dat dit een man is die het al die heel kritisch zich uitlegt net door Trump. Ja. De wereld zit echt wel in brand, jongens. Ja. En dan is dit misschien meer dan ooit zo'n geestelijk wereldleider. Ja, dat hij echt wel zijn ding doet naar de Poetins. Hij staat wel vertrouwen in. Ja, ik denk dat deze man is goed in de talen. Ja. Maar volgens mij, ik vond hem al heel moedig dat hij al... Nou, op fans en op Trump is kritiek doen hier. Dat doen ze vaak uit de kerk net zo gauw. Is het evangelie van Lutz een beetje dit? Hè? Nee, dat denk ik van, ik ben er positief voor. Kom maar op, jongen. Ja. Ik denk, want om de vraag, wat zou je doen, hè? Ik zou het zo mooi vinden als die paus bij zijn eerste toespraak eigenlijk een beetje doet wat die dame bij de inauguratie van Trump deed. Dat hij hem aansprak, hè? En niet alleen maar Trump, maar nog een paar van die andere wereldleiders, over hoe ga je om met de zwakkeren in onze samenleving. Ja. Want daar hebben we het in ons voorgesprek over gehad. De beschaving van een land kun je afmeten aan de manier waarop die omgaat met zijn zwakkeren. Zo is het. Ja. En onder andere de gevangenen. En dus ook bijvoorbeeld de gevangenen. Ja. En dat vind ik wel iets waarvan je... hij heeft de positie om dat te doen. Ja. En hij heeft er ook draagvlak voor. Want er staan heel veel mensen achter hem. Dus ik vind dat echt wel...
Ja, dus als ik de pauw zou zijn... Ja. Ja, en dan ik zou denk ik daar wel dat iets In over het laatste zeggen. puntje. Ja. Ja, ik denk ook dat in dat conclave, in dat geheimbloot, dat dit natuurlijk ook onder orde west had. Van, ze binnen onderdeel van een grote vrouw. Het is de wereldgodsdienst, maar ze zoeken natuurlijk ook wel wat er aan de hand is. En wat de rol wezen kan van zo'n geestelijk leider in dit verhaal. Dus die keus voor een Amerikaanse paus, nou, dat kan er best mee te krijgen hebben. Gino de Buljo zit hier vanwege omdat je vezendirecteur binnen van de Marwij, zoals we in de volksmond nog altijd hiet. De gevangenis Elske van Liljouwert. Ik wil eerst even met jou de situatie schetsen. Hoeveel cellen heb je in Liljouwert? 284. Oké, en hoeveel mensen zitten er dan? Nou, sorry, ik heb 284 plekken. Ja. En ik heb min 36, moet ik wat zelf even 248 is dat, ja. Dank je, 248 cellen. Ja. En is dat dan het enige plakje Friesland, weet je, mensen gevangen zetten kunnen? Ja. Ja, dat is geen oorplak. Nee. Dus 284 mensen. Zit dat vol? Ja, zo goed als. Oké. We hebben nu nog 8 plekken. Hij hem dan, is er sprake van een cellentekort of helemaal net dus eigenlijk? Nee, er is, in Nederland is er sprake van een cellentekort. Ja. Omdat we gewoon meer aanbod krijgen van mensen die gedetineerd moeten worden dan dat we plekken hebben. Ja. En dat komt door 2 dingen. Dat komt omdat de toestroom van gedetineerden groter is geworden. Om allerlei redenen. En tegelijkertijd hebben we een problematiek dat we eigenlijk te weinig cellen hebben. Dat komt voor een groot deel doordat we te weinig mensen kunnen vinden. Te weinig mensen hebben. Maar het heeft ook wel andere problematieken. Maar even alleen nog naar Friesland daar. Is er een probleem? Wat betreft... Nou, je kunt Friesland niet loszien van de rest van Nederland. Want als ik alleen maar de Friese boeven op zou moeten sluiten, dan zou ik nog wel ruimte hebben. Maar omdat al die andere gevangenissen ook vol zitten, krijgen wij ook gedetineerden uit andere delen van het land. Ja, ik zou in het begin van de uitzending al maar de stelling van Renner boeven vrije roen in Friesland. Dus zijn jou ja. Kun je dat uitlezen? Ja, er lopen op dit moment ruim 4000 mensen rond in Nederland die al een celstraf hebben gekregen. Hè. Wij noemen dat de zelfmelders. En zeg maar in de volksmond zijn dat boeven. En dat zijn mensen die moeten nog een celstraf uitzitten. Maar zijn dat zeg maar kleine celstraffen? Ja, ik heb het net even uit zitten rekenen. Gemiddeld moeten die 7 weken zitten. Daar zitten dus bij, die moeten nog 2 of 3 maanden zitten. Zitten er ook bij, die hebben 3 dagen. Ja. En wat voor delinquenten zijn dat dan? Nou, denk maar even aan... als je politiepaard uitlag nog net niet. Maar als jij een verkeersboete hebt gekregen en je betaalt hem niet en je betaalt hem nog een keer niet en je betaalt hem nog een keer niet. Dan zegt op een gegeven moment de rechter, nou gaat u maar 5 dagen zitten. En die loopt dan al een hele tijd buiten rond. En dan wordt er gezegd, van, nou, u bent veroordeeld tot 5 dagen. We maken u zelfmelder. U krijgt op een gegeven moment een brief. En dan moet u zich melden bij de gevangenis. En dan gaat u die 5 dagen uitzitten. Nou, en die mensen lopen nu nog buiten. Dus ik zou eigenlijk een beetje stellen dat er de echte criminelen of hele zwiere criminelen... die zitten allemaal binnen. Die zitten al binnen. Ja. Maar toch is dat wel een beetje het beeld, denk ik, in Nederland. Nee, maar dat klopt ook. Maar dat heeft vooral te maken met hoe gaat het nou in de media. Want kijk... Als er in de krant iets geschreven wordt over boeven, gaat het altijd over de zware criminelen. Er staat nooit een heel artikel in de Telegraaf over Pietje Puk uit Appelscha, die veel te hard heeft gereden en door de rechter is veroordeeld tot 2 weken gevangenisstraf omdat hij te hard heeft gereden. Maar dat is de schuld van de media. Nee, het is niet de schuld van de media, maar het beeld wat de gemiddelde Nederlander heeft van de gedetineerden, dat wordt bepaald door wat je op televisie ziet. En dat gaat altijd over zware criminaliteit, over grote zaken. En niet als dit nou de mensen zijn die nog vrij rondlopen, in mijn beleving, zouden die ook op een andere manier gestraft kunnen worden en niet naar de gevangenis gestuurd. Ja, zeker. Is dat niet dan een hele belangrijke richting om naar te kijken? Ik denk dat een werkstraf zou voor de samenleving en voor het hele gevangenisdrukte veel beter zijn. Nee, ik ben het zeker mee eens. Hè. Je kunt denken aan thuisdetentie. Ja. Dus je zegt tegen iemand van, joh, je moet 3 weken zitten. Enkelband en een gebiedsbeperking. En je mag 2 uur per dag uit je woning. Hè? Ja. Overigens, dat doen we soms al een klein beetje. Hebben we even een tijdje geprobeerd. Dat noemden we capaciteitsverlof. Mensen mochten er eerder uit. En die moesten dan met een enkelband thuis zitten. En dan mochten ze 2 uur per dag uit hun woning. En de rest staat ze in hun woning. Maar in het beeld van onze samenleving is dat geen straf. Emiel van Dijk van de PVV die had het probleem van de fjouwtoers, de meest vrije roerinnen. En die had de oplossing. Ja. En de oplossing is zo simpel, voorzitter. Zet ze met 8 man op een cel en laat ze lekker staan slapen, maar laat ze niet eerder vrij. Ik heb daar geen woorden voor. Standingcel is een Auschwitz-methode. Dat is ongekend. Dat de PVV-collega dit nog herhaalt. Het is door Wilders gezegd. Ja, ik hier nooit toch dat ik deze vraag stellen zou, maar kan dat, steen sliepen?
Nee, natuurlijk niet. Nee. Dit zijn oorlogsverhalen. Om mijn tafelgenoten te... Hou eens op. Ja. Maar jij bent dan directeur van gevangenis en dit is een Tweede Kamerlid van de grootste partij in Nederland. Ja. Wat doet dat maar je dan? Nou, kijk, ik krijg daar een beetje het gevoel bij wat net werd gezegd door Auke over dat soms dan wordt het even zeg maar uitvergroot en opgeblazen. En zo hoor ik dit. Dit is een beetje zo van we maken het maar een soort van ridicuul voorbeeld van ja, zet dan maar 8 man op een cel. Ja, maar Wilders had het zijn. En deze Emiel van Dijk had het ik zijn. Ze zijn ook van dezelfde partij, dus die praten elkaar na. Maar kijk, praktisch gezien kan het helemaal niet. Kijk, zo'n cel is 2 bij 5, 10 vierkante meter. Daar staat een bed in en een tafeltje en er zit nog een wc. En er staat nog een koelkastje en een magnetron en een televisie. Maar dan kun je niet 8 mensen neerzetten. Dan krijg je meneer Eertmans die maakte een vergelijking. Dat zijn Auschwitz-methoden. Dat is het eigenlijk ook. Weet je, 2 op een cel is al hell of a job voor ons om dat voor elkaar te krijgen. Ik vond het heel bijzonder dat de heer Eertmans hier zo op reageerde. Ja. En dan dacht ik van zo. Ja, en dat vond ik eigenlijk wel een goede zaak. Ik aan de andere kant zei het echt wel wat over de huidige staat van de politiek. Ja 21 hem corrigeren. Want de het West dat een Tweede Kamerlid sok zei dat iedereen hem voor gek verklaren en een directeur van een gevangenis daar net op hoefde te reageren. Het zorgwekkende vind ik dat een heel stuk mensen dit echt nog geweldig vinden dat hij dat zei. Ja. En dat het in de Tweede Kamer ken, dat vind ik echt schrikbarend. Hoe kan het dan dat iemand van de PVD, een Wilders of een Emiel van Dijk horen, of wil nu de politiek net maar oren ideeën en oplossingen komen? Dit is simpel scoren. Dit is simpel een oplossing. Dit is geen oplossing, dat weet hij zelf ook wel. Hij is zelf ook wel, ik neem aan dat hij intelligent genoeg is dat dit net kent, maar hij scoort hiermee. En dit is net een opbouwende manier van politiek bedrouwen. Nee. En dat vind ik spietig. En gelukkig dat jaar 21 nog aan corrigeren van waar bist mij bezig. Ja. Maar in feite denk ik van... Ja, ik met stijgende verbazing ik dit. En toen dacht ik van... Thibault, die weet hoe het werkt. Ik heb een boekje in de gevangenis. Ik weet ook dat dit belachelijk is. Maar de goede gemeente die denkt... Oh, dat is net eens zo'n... slecht idee. Ja. Maar lees dan nog eventjes want die had ik al een beetje saai, hè? Ja, kijk al min of meer uitlijn, hè? Maar je hebt dus cellen, die heb ik 2 mensen op in je cel. Hoe werkt dat dan? Nou, 2 mensen op een cel. Dat betekent dus we hebben 2 bedden op een cel. We hebben alleen een toilet op de cel in de Marwijk. En die cellen zijn net zo groot. Hè? Of je 1-persoonscel of een 2-persoonscel hebt, zijn allebei even groot. Ongeveer 10 vierkante meter. 2 mensen erop, 2 kasten, 2 bedden. Dit zijn stapelbedden, dus je slaapt boven elkaar. 2 televisies, 2 waterkokers. 2 televisies, 1 waterkoker. Wel 2 koelkasten, allebei een eigen koelkast. Wat een luxe. Ja. Het lijkt het wel vakantie. Ja, het lijkt wel een hotel. Dat klopt ook wel. Zo sprak me net wel, want ik ben wel pikker in de gevangenis. Ik zou naar een Peru helemaal gek worden. Nou ja, ik snap dat het mijn mening is. Alleen dat wordt natuurlijk wel vaak zijn. Maar dat moest net voeden. Maar ik wil er wel genuanceerd op reageren. Want kijk, ja, het lijkt op een hotel. Want als je een hotelkamer binnenkomt, dan staat er ook een waterkoker. En heb je, als je mazzel hebt, ook een koelkast. En er hangt ook een televisie en er is ook een bed. Maar je gaat de volgende dag weer weg. Sterker nog, als je 's nachts om 3 uur denkt, ik ga even buiten lopen, dan loop je gewoon naar buiten. En dat gaat bij ons niet. En als jij denkt van, nou weet je, ik ga om 10 uur ontbijten. Ja, dan heb je pech in de gevangenis, want wij eten voor 7:30. Want om 7:30 moet je op je werk verschijnen. Of 's middags moet je op je werk verschijnen en dan heb je 's ochtends een ander programma. Dus de hele dagindeling in een gevangenis wordt door ons bepaald. Ja. Ik zeg tegen jou, dan mag je luchten. Ja. En als het regent... Maar ze moeten hudden straf worden. Ja, dat klopt. Hè. Dan moet je ze met z'n 8 op een cel zetten en stokslagen geven. Maar dan weet je zeker dat als ze naar buiten komen, dat ze nog erger zijn dan dat je ze binnen hebt gekregen. Want je kunt mensen opsluiten. Dat is vergelding. Hè. Dat doen we met z'n allen. We zeggen van, nou, je hebt iets gedaan wat niet mag. Dus we gaan jou straffen. En dan sluiten we je op. En dat opsluiten, dat heeft 2 doelen. Dat heeft het doel vergelding. Je hebt iets gedaan wat niet mag, dus daar moet je straf voor krijgen. Je bent ook een tijdje niet in de samenleving, dus je kunt het niet nog een keer doen. En het derde doel, en daar zijn wij heel erg van, is... en wij proberen die mensen te helpen om terug te keren in de samenleving... zodat ze er beter inkomen
dan dat ze eruit kwamen. Nou, hij als gevangenisdirecteur een relatie met de steedssecretaris. Dat is Koen Radi. Die had al zo'n dat het een code zwart is. Ja. En nou had bij Leaks wie hier kijkt hoe het AZC. Het AZC en het COA had dan ik een relatie met minister Faber. Ja. Jo hadden die relatie met Koen Radi. Ja. Je gevangenen dan samen bijvoorbeeld meenemen naar een uitje. Ik bedoel, ik neem maar wat naar de bowlingbaan, naar Bounce Valley, een muziekfeest op een plein of zoiets op de Marwei. Kun je dat wel als je dat wilde? Nee, dat kan ik niet. Want dat is dan precies wat er aan de hand is. De straf die mensen krijgen in Nederland, de gedetineerde straf, is opsluiting. Opsluiting betekent je zit in de Marwei en daar blijf je totdat je straf is afgerond. Een uitje kind, maar kun je biefstuk serveren als je wilde? Kun je dat zelf bepalen? Sterker nog, nee, want daar hebben we een contract voor. Maar gedetineerden kunnen zelf koken. Die kunnen zelf in een winkel, we hebben een soort bestelwinkel. Daar kunnen ze zelf vlees bestellen. Dus als ze genoeg geld hebben, ze bestellen biefstuk, kunnen ze biefstuk eten. Maar als Koen Radi zei dat mag niet meer? Als Koen Radi zegt dat mag niet meer, dan kunnen ze geen biefstuk meer eten. Dus als Koen Radi zei 8 op 1 cel, dan mag je dat uitvieren? Als Koen Radi gaat zeggen 8 op 1 cel, even, dat is een compleet hypothetische vraag, want dat doet ze niet. Want wat dat betreft hebben we aan Koen Radi wel een heel goede bewindspersoon die gewoon staat voor ons. Hè, die naar ons luistert en die ook aan ons vraagt van joh, wat is er realistisch en wat niet. Nou, toch hij me net echt nog heel bij kregen, volgens mij. Maar wat zeg je? In het voorjaarsnota hebben we volgens mij net heel veel heel bij kregen. Nee, we hebben er niks bij gekregen, maar dat lag niet aan Koen Radi. Want dat is natuurlijk ook politiek gezien moet het geld verdeeld worden. Hè, want er is niet meer geld dan dat er is. En ik snap ook wel... Keuze, hè? Ja, dat zijn allemaal keuzes. Ik vind dat Koen Radi het wel goed doet. Wij zijn heel blij met Koen Radi. Maar over dat geld, hè, ik snap ook wel dat daar worden keuzes in gemaakt. En het nadeel van de gevangenis is, nou ja, wat jij net al zei, hè, de gemiddelde Nederlander boeit het niet wat er in die gevangenis gebeurt. Want het zijn boeven, die moet je opsluiten en de deur dicht. En dan zijn ze uit het zicht verdwenen, dan hebben we er niks van. Maar mijn mensen, die zitten er wel iedere dag naast. Dus als ik 8 man in een cel zet en die krijgen er 2 ruzie met elkaar en ik moet 's ochtends de deur open laten maken, ja, dan moet ik al bijna de ME laten komen. Even de spreekwoordelijke ME, die gaat dan voor de deur staan om hem open te Jongens, maken. we gaan er ook nog serieus over beginnen. Hè? Nee, maar vanuit humanitaire overwegingen dan sowieso niet aan de orde. Maar de vraag wordt gesteld van wat gebeurt er dan? Ja, maar wij kunnen natuurlijk als journalist of als presentator aan tafel net waan alsof de grootste partij van Nederland net besteedt. En dat die een mening hebben in de Tweede Kamer. Dat is het is wel van de zotte natuurlijk. Nee, maar dat klopt wat je zegt. Maar kijk, en dat is natuurlijk ook wel ons grote probleem. Dat de beeldvorming over gevangenissen en hoe je om zou moeten gaan met de gedetineerden in de samenleving, die zit ons in de weg. Want inderdaad, heel veel mensen zullen zeggen, ja, doe ze lekker met z'n 8 op 1 cel. Kijk, en wij, als wij die vraag zouden krijgen, ik zou dan echt serieus gaan denken van, blijf ik daar wel werken? Daar lig ik wakker van. Ja. Je zoen dat net wel dus? 4 op 1 cel ik net? Niet in de cellen die ik nu heb, nee. Dat zie je voor jou kanten meter. Ik heb toen een hartstikke schreeuwen oer zo'n NPC, zo'n meerpersoonscel. Ja. De privacy die wordt waarborgd door een gedientje als naar toiletten. Ik bedoel, het is helemaal geen hotel. En wat ik me echt wel zwaar genoeg, meidje, daar ben ik het wel met jou eens, is dat de beeldvorming is de grote zaken. Ik ging vaak naar de rechtbank grote zaken. Ja. Die bepalen hoe wij zoeken in detentie. Ja. En dat is één. Maar het tweede is, en daar kom ik waarom bij wat ik in het begin zei, hoe het is een samenleving die sterk gepolariseerd is en in extremen denkt, is weer het probleem, er wordt weer een groepentocht. Ja. Daar zitten alle keer individuen in de gevangenis met een eigen verhaal, met een eigen achtergrond. Maar als er een groep van maakt, dan pas... Skeer zal je er in één kamp. Ja, en dan kun je zelf zetten. Het is een beetje die beeldvorming over die 4000 zelfmelders. Hè. Dat zijn allemaal criminelen, die moet je opsluiten. Maar dan denk je, maar die mensen lopen gewoon al een jaar buiten. Oké. Josijn kijkt van, ik wil wel graag een beeld schetsen van hoe het daadwerkelijk is. Heb je het gevoel dat je dat nou een beetje uitline hebben? Nou ja, kijk, als je steeds... Kijk, het beeld wat binnen is het is een hotel en er zijn allemaal grote boeven. Dat is ongeveer het beeld. En dat het hotel is, dat klopt niet. En natuurlijk, het lijkt erop als je er naar binnen stapt, maar weet je bent opgesloten. Je kunt niet weg. Je mag maar 1 keer per week bezoek hebben. Ze kunnen wel redelijk veel bellen met hun familie, als ze daar geld voor hebben. Maar als ze bellen en ze zitten op een meerpersoonscel met z'n tweeën, ja, als je met je vriendin belt, je andere gedetineerde, die luistert mee. Ja. Dus als je een beetje rare verhalen vertelt aan elkaar, ja, dan zit die ander mee te luisteren. Wij willen toch graag een beetje vrolijk en relaxed het weekend ingaan en goed afsluiten. Dus eindigen wij altijd maar de vraag, ik stel hem eens maar aan Dijluts, hoe shot die weekend eruit? Mijn weekend? Volgens mij mooi waar.
Tuurlijk. Ik ging lekker in de tuin en ik ging net zo vol het dwan. Was net bij mij, maar dit was dat. Mooi, jouw 4 RKC Heerenveen, is het ervoor dan? Dat denk ik wel, ja. Is de radio even nog... Ja? Auke? Ja, Jong naar Cambuur. Tuurlijk. Nog even 3 puntjes pakken. Ja. En dan morgen heb ik een signeersessie van mijn nieuwe boek. Oorlogstralen op Ameland. Ja. Bij Van der Velde. Dus dat is altijd wel leuk. En ik ging naar een voetbalwedstrijd van uw zoon. Ik, bij het mooie waar. Bij Frisia. Onderlijn. Oeh, maar van mij mooi naar van het eerst. Maar Franeker Blauw-Wit onder 8. Heerlijk. Gino de Boel, hoe ziet ik ga morgenochtend ga ik eerst trainen geven bij de duikvereniging waar ik lid van ben. En daarna heb ik een feestje van mijn sportschool. Daar ga ik ook even langs, want die bestaan 12 jaar. U ziet er ook fit uit. Ja, dank je. En zondag ga ik met een aantal cursisten van dezelfde duikvereniging in het buitenwater duiken voor de eerste keer voor hun. Dan begeleid ik ze samen met een aantal anderen. Leuk. En dan ga ik ze leren duiken, hoop ik. Mag ik u dank zeggen voor uw komst naar deze studio. Auke Zelderust en Lutje Kobiek. Hartelijk dank. Dit weer de Frieske Wieken. En volgende week is er vanzelfs weer een naaie Frieske Wieken. Hoi.